Dus bezig voor je bandenrieven tot bandenbouw. Dus nog zien kan hende goed limpje naar Westpunt. Nog zien hende naar een groep grandi naar Sint Joris. Is eigenlijk daar aangespoelde afval. Maar dan aquí naar Salinha mes. Ja, banden die etrukken pan hoop je kosten bij denk in Mondi. Dus nog zien naar subs. Nog zien echt tourcamine. En zeg dat ik kost great. Of dat een mieren rond Corsau echt tourcamine wat de mira heen. Dus en Asta meneer Mabisa hoe hen het erbij bouwen dat ze gaan duiken. Dus ja echt en ook bij hem Kaya Chiki hè zo wat tien na ronde clip. Tien een paar die kaya koeten echt sushi. Nou, dan word ik hier er gaat een serviceclub erbij Eyenang Palimpia. Dus wat mira echt nog solamente ik Kayenang kutin hopi visibilidad, pero tama den nos barrio nos erbij limpia. El lazo nueva edición, más de 20,000 gente a participar. En ora wat quanto sushi nos apiki den afgelopen nueva edición 3,2 miljoen kilo. En Kiko es sabe que significa ora você pensa Boeing 737, dat kost grande. En dan hoor ik pensa 75 Boeing 737. Assim tanto kost nos apiki nos limpia foi nos isla. Dus hopi en tapese met asina thankful for pature voluntario para tama pa e companhia que sempre te ajuda nos com big bag, com forklifts, koelgrijper. Pas op het dankje naar Judaans en claro, masco claro seli cortama. Pas op een aantal bij Haber en Porta repanos landfill. Dus ja, dankje naar tour compagnie, tour voluntario, que te ayudanos, para ayudarnos is dat te bira más limpi.